Ik ben Bart, ik ben e-health arts bij MedicInfo in Tilburg. En ongeveer 3 jaar geleden ben ik samen met collega huisarts Erik Janssen en ondersteund door Philip van Dijk begonnen met het tweetspreekuur. Ik ga je uitleggen wat dat is, het tweetspreekuur, hoe we dat hebben aangepakt, maar vooral ook waarom we daarmee zijn begonnen. Want dat is eigenlijk de belangrijkste vraag. Dat is de vraag die je aan je kinderen moet kunnen uitleggen. Dit zijn mijn kinderen. Daan, de oudste, is de creatieve en Frank, de jongste, dat is de denker. En dat is ook degene die de lastige vragen stelt. En mijn vrouw is nog gewoon huisarts. Dus Frank vraagt regelmatig aan mij, ben je eigenlijk nog wel een echte dokter, pa? En ja, dat is een beetje een gevoelig onderwerp bij ons thuis natuurlijk, dat snappen jullie. En, maar het is wel, de vraag waar het om gaat. En dus de vraag van en als ik met het tweetspreekuur bezig ben, dan zegt hij, zoals pubers dat kunnen, van waar ben je nou in hemelsnaam aan het doen, pa? En ik verstuur berichtjes, tweets, berichtjes van 140 lettertekens. En dat hebben we de afgelopen 3 jaar zo'n 5000 keer bijna gedaan. Daarmee hebben we 2700 mensen bij elkaar getwitterd. En dat is net iets meer dan een gemiddelde huisartspraktijk. En zijn vraag is dat veel? Nee, dat is niet veel. Naomi Kromo met Jojo heeft er 80.000. Dus we bereiken maar een heel klein stukje van de Nederlandse bevolking. Nou, hoe is dat nou allemaal begonnen? Daar zit een van de schuldigen op het Reshape-congres in Nijmegen. En we zijn niet begonnen met een businessplan. En ik weet dat we eigenlijk een e-health readiness test hadden moeten doen, of een stakeholder analyse. We zijn gewoon begonnen met een tweet. En we hebben daar, de kick-off was in de pauze, in een klein zaaltje met een paar mensen. En het heeft toch wel grote gevolgen gehad, want er zaten ook wat journalisten in die zaal. En dus de volgende dag zat Erik op het NOS-journaal. En nu sta ik 3 jaar later hier bij Vodafone jullie te vertellen wat de tweetspreker inhoudt. En dan zijn we bij de belangrijkste vraag. Waarom, Bart? Waarom in hemelsnaam het tweetspreekuur? Nou, er zijn 4 redenen voor en de belangrijkste zijn jullie. Dat zijn onze klanten. Wij hadden het gevoel dat er heel veel te halen was op social media. En Erik en ik hadden als arts het idee dat we ook iets terug moeten geven. Dus zijn we ook heel benieuwd wat jullie daarvan vinden. Dus we hebben weer een tweet verstuurd, we hebben naar gevraagd. Van 217 mensen antwoord gekregen. En dan blijkt het toch om hele traditionele dingen te gaan. Om advies, om geruststelling, om triage. Kort gezegd, is er iets aan de hand en moet ik er iets mee? En is daarvoor dan voldoende vertrouwen op Twitter? Ja, zegt 89%. Wij vertrouwen jullie. En daar zijn we natuurlijk hartstikke blij mee. De tweede reden is dat het gaat om echte geneeskunde. Het gaat om, we hebben onze tweets geclassificeerd volgens de International Classification of Primary Care. Dan blijkt dat we eigenlijk de hele breedte van het huisartsenvak bestrijken met onze tweetconsults. En dan gaat het over de complicaties van een maagzonde bij een gehandicapt kind. Of iemand met een oorontsteking op vakantie in het buitenland. Of zoals deze foto die we toegestuurd kregen van een vrouw die 18 keer geopereerd is aan een drain in haar hersenen en die graag met ons daarover van gedachten wilde wisselen. Dus we hebben ook gemerkt, de derde reden, dat we heel goed in staat zijn om via tweetspreekuur mensen ook echt aan te raken op afstand. Dat er voor voldoende vertrouwen bestaat om complexe en ingewikkelde problemen te bespreken. Ik heb in Australië geleerd dat afstand soms een voordeel is, dat een ziekenhuis op 200 kilometer je beter kan helpen dan eentje om de hoek. En ik heb ook geleerd dat afstand soms ook je in staat stelt om rustig na te denken, het probleem te analyseren en iemand van een creatieve oplossing te voorzien. De vierde en is misschien wel de belangrijkste reden, is dat ik door het tweetspreekuur eigenlijk plezier in mijn vak weer heb teruggevonden. En dat komt doordat ik het gevoel heb dat ik daarmee op een gelijkwaardige manier communiceer met patiënten. Compassie voor care en vragen wat patiënten van mij willen, wat mijn klanten van mij willen. Dat heeft mij enorm geholpen. Dus terug naar mijn kinderen. Toen ik dit hele verhaal allemaal verteld had, toen zei Frank, oké, ja, begrijp het wel een beetje. Je bent dan wel geen echte huisarts meer, maar je bent toch een beetje een speciaal soort dokter geworden. Nou, ik zei jullie toch dat het een slimme jongen was. de vraag is natuurlijk, de laatste vraag, is het nou een succes wat jullie aan het doen zijn met het tweetspreekuur? Gaan we daar een medaille mee winnen? Nou, dat is de vraag. Aan de ene kant zou ik zeggen, ja, het is hartstikke leuk om te doen. Geeft veel inspiratie, kost weinig tijd, heeft veel energie en mensen zijn heel erg geïnspireerd door wat we doen. Aan de andere kant zou ik zeggen, nee, stelt geen flikker voor. Je kan er geen geld mee verdienen. Het heeft maar heel weinig impact op de zorg. Die vragen, we hebben er in ieder geval een prijs mee gewonnen. De Medicine 2.0 Maastricht Award. Daarmee mochten we naar Stanford. En onze presentatie in Stanford heette What Lies Around the Bend. Dus Erik, Philip en ik hebben even op het bankje gezeten om even na te denken van waar gaat die weg van het tweetspreekuur nou eigenlijk naartoe? En dat is mijn vraag aan jullie. Ik zou graag straks
een aantal van jullie even op een bankje willen zitten om mee te denken over waar moet het eigenlijk naartoe met het Wietspreekuur. Dank jullie wel.